Ze maakt om. Ze maakt om, ja. Schande. Nou, heb je maar onderzoek naar die. Wat mankeert er precies aan? Nou, de BM heeft een knik oproen. Dus voordat hij brekt, is een voorstadium dat hij bijna brekt. En dat punt hebben een aantal BM bereikt. Die vezelknik is het geval van beschadigingen aan de BM door eigenlijk stormen. De BM beziekt dit zelfs te repareren, maar de scoren blowen en daarmee het gevaar dat de stam afknapt. We hebben het hele bos naaischoond, maar de soorten waar het om gaat. En dan zien we dat het deze hoeveelheid is en denken we dat risico willen we net nemen, die halen we eruit. Nou kunnen we eigenlijk zeggen dat het een primeur is van het Louterbosch, want het bad net een soort. Hoe kennen dat het juist hier wel bad? De soort die op deze groen, onder deze omstandigheden, de groensoort, de wetterstand, de dichtheid, al die factoren bij elkaar optelt, die houdt dit skeergeval. Deze pech. Door deze pech moet de komende 2 dagen zo'n 90 populieren in de bosk omzegen worden. Ik heb goede hoop dat dit de laatste score is in het bos en dat we dan weer kunnen opbouwen. En wat bad er nou met deze bjemmen? Die blauwe lezen. Dit is net de moeite om ze eruit te halen. En financieel net, maar ik net voor de skeer die we zo'n onrichten om hier met grote machines in te rijden. Wat alles nevens plan verrint, binnen alle steken van de bosk sneu werd voor Elsen en Tagonkelijk.